Ja, en dan is nu dag echt bijna afgelopen. Dat masker dat hij de ganse avond hier heeft gestangen, dat gewoon voor nu in het vaat gooien. Want wat in het vaat zit, dat verzoert niet. En dan kunnen we volgend jaar weer carnaval vieren. Jan-Paul Groot, ik zou zeggen, open dat prachtige beervaat. En Hubert Makkes en Nicole Rutjes, onze burgemeester, pak dat masker. En gaan we kijken. Oh, ja, of we nu dat masker in het vaat gaan gooien. Ten teken dat de vastelavond echt helemaal voorbij is. Oh, wacht nog even. Oh, nog even. Ja? Is het afgelopen? Oh, ja, laat maar. Oh. Jammer. Het is voorbij. Vastelavond 2020. Dankjewel, het wordt geweldig. Ja, Jan-Paul. Dicht. En dan zijn volgens traditie natuurlijk die laatste klanken voor de muziek hoe iedereen gelegen is. En dan is de bühne voor uw leefpubliek en uiteraard voor onze Frans Kronenberg. Ja, leven u. Het werk in de steed klein krijgen. Ons vriendschap blijft immer bestaan. Wo zijn die handjes? Hoeveel moeten u onder rij toch altijd zo lastig doen? Zonder ruzie, zonder chagrijn, wordt leven toch altijd schoon. Als de nu professor is of werkt op de fabriek. Als de schoon of lelijk is, die mager of te diep. Tot muziek versteht, is wordt leven een geit. Staat voor een gerecht, en dat liefde en leid. Het eind, zo wie het huurt. Het eind, zo wie het... Waar zijn die handjes? Zing met mij, dat is toch zo fijn, want zingen kan iedereen. Zeker in de muziek is het enige lied. Dat is een wereldtaal voor allemaal. En u kunt van zingen. La la la. Wat een koer, geweldig. Let op, doe een eind de dames. Heren, und jetzt die Kanone. Super. En hoe werkt het samen? Tot muziek versteht, is wordt leven een geit. Staat voor een gerecht, en dat liefde en leid. Het eind, zo wie het duurt. Het eind, zo wie het... En nog één keer die herkens er nog in. Zing met eind, dat is toch zo fijn, wat zingen kan iedereen. Zeker in de muziek is het ieder lied. Dat is een wereldtaal voor allemaal. Gelbe, Limburg, bedankt en tot volgend jaar.